nu hebben ze iets gedaan wat eigenlijk onmogelijk is, wat misschien zelfs niet mag, met name vals geld uitdelen, waar je vorige dag moet betalen ook, en dat in een gemeentehuis. Wij vinden het belangrijk dat Mercator blijvend in de aandacht komt, of blijvend in de aandacht zal zijn de komende jaren nog altijd. Want het zal nog een tijdje duren voordat hij nog eens verjaard, dat we nog eens extra kunnen gaan vieren. Mijn herinnering aan het oude Mercator-biljet gaat terug tot mijn prille jeugd. In die tijd waren banken nog instellingen waar men enkel kwam om de cash die je gedurende lange tijd niet nodig had opzij te zetten. Mijn ouders bewaarden, zoals zoveel in de jaren 60, hun echt belangrijke documenten, zoals diverse koopactes, hun trouwboekje en hun liefdesbrieven, in een metalen koekendoos, juist ja, met het pas gehuwde paar Boudewijn en Fabiola. In die geheimzinnige doos, die we heel uitzonderlijk en onder strikt toezicht mochten aanschouwen, stak ook een bundeltje gloednieuwe, ongeschonden briefjes van het zo pas uitgebrachte Mercator-biljet van 1000 frank. Het was een uitzonderlijk biljet en was op dat moment de hoogste coupure, vergelijkbaar met het huidige briefje van 500 euro. Men mag geen geldig betaalmiddel reproduceren, zelfs niet uit liefde voor een beroemde cartograaf. Dit is gewoon valse munterij. En daarvoor beland je gewoon in de gevangenis. Zelfs al zou je de hand kunnen leggen op dergelijke middelen, het zou totaal onethisch en ongepast zijn om de schaarse gemeenschapsmiddelen te stoppen in een project dat per slot van de rekening enkel een gadget verdeelt. De tegenstelling is dus zeer ambigu. Normaal werden alle automaten na hun levenscyclus vermalen tot schroot om de geheime technologie te beschermen en om zeker te zijn dat geen enkele automaat ergens in het straatbeeld zou verschijnen waarbij de kaartgegevens en de paswoorden van de klanten zouden kunnen achterhaald worden. Toen in 1985 de CCC een aanslag deed op de KBC van Leuven, werd de bankcontact opgeblazen en belandde op straat. Jarenlang diende deze als bewijsstuk en ontsprong zo het fatale lot van de vernietiging. Een vals. Deze keer, dus de lichtjes veranderen elke keer, dat is ook een creatieve vondst. Ja, je moet wel die verschillende opnemen. Voilà, en hij gaat dicht. Alsjeblieft. Ja. Ik kan. Tegen dat hier was, was 1000 euro, dan nog een keer 170 euro, dan nog wat technologie, dus nieuwe printplaten en zo. Maar het is een fractie van wat het eigenlijk in het echt zou kosten als je het zou willen laten maken door een ingenieursbureau. Dus gewoon omdat we dat op eigen kracht hebben gedaan, is het eigenlijk zonder budget mogelijk geweest. Dus als wij nog een module hadden moeten voorzien om geld terug te geven, dan was er nog een keer 400 euro bij. En op het feit dat we elkaar al zo lang kennen. 89. Een gigantische flop waar waarschijnlijk minder op staat dan de meest goedkope USB-stick. Ik weet niet hoe dat werkte. En daarom werden al die machines steeds groot, speciaal om iemand de mogelijkheid te geven van hoe werkt het. Want als je bijvoorbeeld op een bepaald knopje zou drukken en er komt inderdaad geld uit, je doet dat 50 keer of 100 keer of 1000 keer, je bankcontact is leeg en op 10 minuten werk heb je heel veel geld verdiend. Ja, leuk. En daarom is dat allemaal zo geheimzinnig gebleven.